Dit gaan we er zijn niet. We zien het net niet in. We hadden heel nooit toch natuurlijk. En, nee, we hadden zijn nog en wij zullen wat moois maken. Ja. Café De Zwarte Arend in Peersens Moddergat is verkocht onder Brorren Dijkstra. Freed waart dat viert in het nog vertrouwde café. We gaan nou even iepen om te laten van jongens, er gebeurt wel wat met het café. Je bent al even welkom voor een hapje en een drankje. En wij willen er wel wat moois van maken. Nood het café in oren handen komt, zal het wollen wat oren invulling krijgen. Hoe precies is nog net duidelijk, maar de Dijkstra's hebben wel ideeën. Nou, het wordt wel een beetje hoor. Het wordt waarschijnlijk een eetcafé. Maar waarschijnlijk 2 appartementen. We hadden een beetje voor de warm dingen en we doen een beetje voor uzelf, voor de toeristen. Wij zullen het wel zetten. We hadden er wel vertrouwen in dat het goed komt. Blommen van een werkgroep uit de beide dwarpen die te oorlier dwaande wie met ziekje naar een nieuwe invulling van het café. De werkgroep is blierd met de nieuwe uitbaters en wordt nou opheft. Een dubbel gevoel, want haar eigen plan kwam net van de groen. Had ik nog wel wat in, want wij hadden natuurlijk in Lussers de kroeg ook met 6 kameraden. En er moet wel heel wat gebeuren. En nou ja, dit is een pand, daar stiert natuurlijk een bedrag tegenover, dat moest even ophoest worden. Ja, en dan valt het misschien wel wat af. Wij hopen dan eind dit jaar ergens te starten, omdat we wat smaller ook met het bedrijf hebben. Ja, en dan gaat er wel een paar maanden overheen natuurlijk. En, nou ja, en dan willen we zien of we er iets van maken kunnen wat echt toerisme lukt.